Hoi, ik ben Renske en ik ga jullie wat vertellen over het Orming-model van Toekman. En dat is, het gaat over groepsontwikkeling. Toekman onderscheidt vijf fasen in de groepsontwikkeling: forming, storming, norming, performing, adjourning of mourning. Nou, ik ga alle vijf fases doorlopen en ik geef ook gelijk de Nederlandse vertaling erbij. En je kunt misschien al wel zien waarom dit het Orming-model heet. Nou, de eerste fase, de forming fase, oftewel de oriëntatiefase, ja, dat is de eerste fase van een groep. Dus dat is het moment dat de groep ontstaat. En het kan ook zijn dat er een groep al bestaat, maar dat er nieuwe leden bijkomen. Want eigenlijk ontstaat er dan ook een nieuwe groep. In deze fase is de ontdekking van normen en waarden het belangrijkste doel, zeg maar. Want je weet helemaal niet wat voor groep het zal zijn. En je bent heel erg dan aan het kijken van, hey, hoe moet ik nou eigenlijk gedragen? Eigenlijk moet je even terugdenken aan jouw eerste bijeenkomst op school. Bijvoorbeeld bij de selectiedag of gewoon de eerste les. Nou, waarschijnlijk herken je het wel, of je zou het in ieder geval moeten herkennen aan hele voorzichtige interactie tussen de groepsleden, of dat groepsleden teruggetrokken zijn. Wat ik er nog van weet is dat er in ieder geval weinig interactie was tussen de groepsleden en dat iedereen heel erg gericht was op mij als docent. Nou, de meeste mensen zijn dan ook afwachtend. En er is dus ook een soort hele makkelijke manier om ermee om te gaan. Door gewoon allemaal te focussen op datgene waar je op moet focussen. Dus het kan een docent zijn, maar het kan ook zijn dat iedereen op zijn mobieltje gaat zitten wachten tot er iets gebeurt. Of dat een taak wordt uitgedeeld of dat er een activiteit komt. Dus dat is echt heel duidelijk te zien altijd in die eerste fase. Als mensen elkaar nog helemaal niet kennen en echt nog een beetje afwachten van ja, wat is dat nou eigenlijk voor helemaal voor groep dit? Daarna komt de volgende fase. En dat is de conflictfase, oftewel storming. Deze fase laat eigenlijk zien dat dat de normen en waarden al een beetje bepaald zijn en dat iedereen wel weet hoe de groep in elkaar zit. Dan is er ruimte voor onrust en meningsverschillen. Dus dan willen groepsleden een plekje veroveren eigenlijk. Van oké, wat is mijn positie in deze groep? Ben ik de grappenmaker? Of ben ik de grote baas? Ben ik iemand die juist de rust erin wil brengen? Of die de discussie aan wil gaan? Dus je wil eigenlijk een soort rol innemen in de groep. Ja, en vaak is het zo dat mensen ook dezelfde rol willen innemen. En dan ontstaan er een soort conflicten. Nou, waar kun je dat nou herkennen, deze fase in een andere groep of in je eigen groep? Is dat er bijvoorbeeld ruzie ontstaat of dat mensen met elkaar gaan roddelen? Het hoeft niet heel heftig te zijn, hè? Het hoeft niet echt zo te zijn dat er ontzettende ruzie ontstaat, maar wel dat er bijvoorbeeld meningsverschillen zullen zijn. Dat er misschien wat gefluisterd en gegicheld wordt in de klas als dat de groep is. En ook ontstaan in deze fase van groepsontwikkeling subgroepjes. Dus het zou je bij jezelf kunnen nagaan. Goh, heb ik een soort vriendengroepje gemaakt? Of juist niet? Of hang ik daar buiten? Hoe voel ik me daarbij? En dat laat eigenlijk zien dat de stormingfase geweest is of aan de gang is. De fase die dan volgt is de stabilisatiefase, oftewel norming. En in deze fase zijn eigenlijk de conflicten, ook al zijn ze misschien helemaal niet zo heftig, maar de meningsverschillen, ja, die zijn wel een beetje van de baan. En de rust is echt wedergekeerd. Je merkt dan dat er echt tevredenheid is bij alle leden van de groep en dat het gewoon stabiel is. Als deze fase zich goed doorzet, dus als hij lekker van de grond komt, dan zal er ook echt een gevoel van verbondenheid zijn in de groep. Dus mensen willen ook bij elkaar zijn. Het is een soort, je zou kunnen zeggen misschien wel een vriendengroep, maar het hoeft niet altijd een vriendengroep te zijn. Maar in ieder geval is het gevoel wel goed in de groep in deze fase. Deze fase herken je dus aan dat er vrede is in de groep en dat er ruimte is voor ieders mening. En er is ook dus ruimte voor andere meningen. Men accepteert elkaar ook als er verschillende meningen zijn. En er is dus echt een groepsgevoel. Deze foto zag ik voorbij komen toen in mijn zoektocht naar foto's. En ik vond echt dat deze foto de stabilisatiefase liet zien. Je ziet echt dat los van het feit dat er iemand onthoofd is, zie je echt dat iedereen heel blij is met elkaar. En dat er echt een soort, openheid is of zo, een soort respect, een soort rust in deze groep. Ik weet niet precies waarom dat is, maar misschien ben je het wel met me eens als je dit ziet. De fase die daarop volgt, dus als zeg maar er respect is en verbondenheid is, dan komt de groep, dat kan tenminste, in de prestatiefase, oftewel performing.
En dat is herkenbaar aan de productiviteit die een groep ineens heeft. En dat een groep in staat is om met elkaar problemen te bespreken. En op die manier ook te streven naar oplossingen voor die problemen. Ook kan zo'n groep besluiten met elkaar maken waar iedereen ook achter staat. Of waar in ieder geval respect is voor ook tegengeluid. Waardoor besluiten van de grond komen. Nou, waar je dit aan kan herkennen als buitenstaander is dat een groep een gezamenlijk doel wil bereiken. Nou, niet elke groep komt in deze fase. En dat geldt trouwens voor alle fases. Niet elke groep hoeft in alle fases te komen. En de fases zijn ook niet altijd op elkaar aansluitend. Een groep kan best wel van de performing fase weer teruggaan naar de conflictfase. Dus het is niet zo dat het altijd helemaal netjes volgens die 5 stappen gaat. En er is best wel wat beweging tussen die stappen mogelijk. Dus hou dat een beetje in gedachten als je dit allemaal hoort. Nou, als die prestatiefase is geweest, dan kan als er geen doel meer is, dan kan de groep dus ook weer terug naar de stabilisatiefase en is het gewoon rustig en gezellig. En sommige groepen, ja, die stoppen er ook mee. Die gaan uit elkaar om wat voor reden dan ook. Dan hebben we het over de afscheidsfase, oftewel adjourning of mourning. Dat eindigt allebei op ing, dus dat is allebei goed. De afscheidsfase, dat kan zeg maar een zakelijk afscheid zijn. Dus dat je bijvoorbeeld met een projectgroep of met een groep collega's een taak hebt gedaan, een project hebt afgerond en dat je daardoor uit elkaar gaat. Maar het kan ook op emotioneel vlak zijn, dat je bijvoorbeeld als vriendengroep uit elkaar gaat of van een feestje uit elkaar gaat. En je ziet hier een foto van ik vond deze wel grappig, van een bruidspaar dat gedag zegt tegen de gasten. Die gaan waarschijnlijk weer terug, want ze hebben net denk ik een feestje gehad, dat is mijn interpretatie. Hè? Ze hebben net een feestje gehad, ze hebben een bruidsfeest gevierd, een trouwerij gevierd. En alle gasten die gaan weer terug. Ze hebben een mooie dag gehad waarin misschien wel alle fases zijn geweest. Dus het kan ook in één dag, dat hoeft dus niet, maar dat kan dus wel. Dat de gasten allemaal bij elkaar komen, elkaar niet zo goed kennen, een beetje aftasten van oké, dit is de sfeer, dus oké, ik mag dansen, oké, ik mag zoveel eten als ik wil. Mensen gaan met elkaar praten en het is gezellig. Nou, er is misschien nog geen conflictfase, maar wel een stabilisatiefase. En misschien wel een prestatiefase waarin ze met z'n allen gaan zingen voor het bruidspaar, ik weet het niet. Maar er is ook weer een afscheidsfase. Nou, dit is echt een voorbeeld van zo'n emotioneel afscheid. Een zakelijk afscheid kan gewoon zijn, dus een projectgroep of wat dan ook. Een afscheidsfase kenmerkt zich door het vieren van succes. Het was gezellig of we hebben het bereikt, we hebben iets gedaan. Daarna kunnen mensen zich ook terugtrekken van oké, het is nu klaar en ik ga weer terug naar huis of wat dan ook. En wat er ook vaak gebeurt is dat er een reunie wordt gepland. Misschien herken je dat wel. We gaan elkaar nog zien en we gaan afspreken en dit en dit en dit. Ja, en uiteindelijk is zo'n reunie altijd een beetje, valt altijd een beetje tegen, is mijn ervaring. En het komt omdat het in de heat of the moment, zeg maar, waar het groepsgevoel heel groot is, wordt dat gepland. Maar als de groep uit elkaar is, dan is dat groepsgevoel ook meteen weg. En dan is een reunie, dat is het dan gewoon niet helemaal meer. Nou, herkennen, doe je deze fase aan, het nemen van afscheid, het voorkomen van emoties. Het kan heel emotioneel zijn, maar het kan ook heel blij juist zijn dat je iets bereikt hebt en dat je heel erg trots bent. En dat er vooruit wordt gekeken. Dus na wat nu, na de groep. Dit was de uitleg van het Orming-model van Toekman met deze 5 fasen. Bye bye, de afscheidsfase. Doei!